De deur van het Natuurmuseum in Dokkum bloot van juurtaal dicht. Het museum dat al 60 jaar bestaat, maakt een nieuwe start in de Westreen. Daar is een lange ziektocht om vooral gaan. En toen hingen we jet dat hier ik wat zacht was. Dus wij bellen hierheen. En nou geweldig. En dan de locatie te zien. Nou dat is echt een hele grote ruimte waar we van alles in kunnen. Bij Science Vertier binnen ze tegenwiers met de komst van het Natuurmuseum. Op het stuit binnen ze drok dwaande met een uitbreiding. Want er komt een beste tuin bij. In diertuin is het altijd belangrijk dat je ook een stukje educatie jouwt. En zij jouw educatie hieruit omjouwing. En dat vinden wij heel belangrijk. Wij hebben zelf een protte beesten via Europa waar je ergens zoals van de vrouw. En zij laten de natuur hier van dichtbij zien. En dat kan echt heel mooi wezen. Het Natuurmuseum krijgt van Takkenmierau geen subsidie meer van de gemeente Dongerendiel. En hier is een oplossing voor voen. Zij hebben hier kasteleers onderdak, steeds maar. En wij hebben, together met haar hebben wij dan een persoon in dienst die dat Natuurmuseum op peil houdt. En wij ondersteunen haar op het gebied waar het nodig is. Wol hoopt het museum van de gemeente een vergoeding te krijgen voor de verhuizing. Want duidelijk is dat er nog heel wat gebeuren moet voordat het nieuwe museum klaar is. Wij hebben als doel om dioramas deel te zetten, zodat wij net een ruchte ruimte krijgen, maar dat je als het ware een beetje in slingergang bij allerlei verschillende biotopen, omjouwings, terpenlandschap, waddenlandschap, de bjemwallen, zodat dat hier is. En dat we dat als het ware in delen erin zetten. Een pad van het Natuurmuseum zelf van Semmeriepen gaan, takkel ik mij de beste tuin. Letter in het dier, maar alles dan heel klaar wezen.